Dit is het Erfgoedjournaal Haarlemmermeer. Hi allemaal, welkom bij aflevering 2 van het tweede seizoen van Erfgoedjournaal Haarlemmermeer. Wat ga je allemaal zien? De tentoonstelling De Omslag in het Historisch Museum, aandacht voor het Spitfire Weekend in Crash 4045 en vrijwilliger Mary Hopman ontvangt de Klaverman in Spaarnwoude. Maar we beginnen met GINS. Dat staat voor Genie in de Stelling, de culturele broedplaats in Hoofddorp. Ik durf te wedden dat je er misschien wel eens iets over hebt gehoord, maar dat je er nog nooit bent langs gegaan. Wij wel. Kijk maar mee met Benjamin en Chiara. GINS maakt deel uit van de Stelling van Amsterdam. Dit deel van de stelling aan de Geniedijk is gerestaureerd door Stadsherstel Amsterdam en sinds 2018 omgedoopt tot de culturele broedplaats GINS, Genie in de Stelling. Op de Geniedijk waar wij nu zitten werd in 1906 een klein fort gebouwd. Een zogenoemde gecasemateerde batterij met als naam Batterij aan de Slotenweg. Dit is een kleine bunker bedoeld om dekking te bieden tegen vijandelijk vuur. En het is voorzien van schietgaten voor bijvoorbeeld mitrailleurs. Rond 1956 werden aan de kant van de Rijlanderweg 8 munitiebunkers, bommenplatforms en een scherfmuur gebouwd. Hier werd munitie opgeslagen voor een onderdeel van de Koninklijke Luchtmacht dat in geval van oorlog naar Schiphol zou worden overgeplaatst. Tot 1977 maakte Defensie gebruik van de gebouwen. Tegenwoordig dienen de munitiebunkers als atelier, werkplaats of studio voor verschillende kunstenaars. Vita, kan je mij misschien vertellen wat je hier allemaal doet in dit atelier? Ja, ik maak hier voornamelijk schilderijen. Ik kan niet helemaal specifiek vertellen wat ik precies doe. Maar daarvoor is deze plek ook heel fijn dat ik hier van alles uit kan proberen. Wat is de reden dat je ervoor hebt gekozen om hier op de broedplaats een atelier te huren? Nou, ik wilde een wat grotere ruimte omdat ik best veel met verf werk, of veel met verf. En ik wilde gewoon heel veel uitproberen, feunen met water. En als ik dan heel erg op elkaar zit, dan ben ik bang dat het op ander werk zou komen. Dus vandaar. En zou je ook kunnen zeggen of de omgeving van het atelier iets bijdraagt aan je werk of aan je inspiratie? Nou, wat heel fijn is, je kan gewoon naar buiten lopen. Dus ik kan de deuren openslaan en ik loop naar buiten en ik ben gewoon, er is dan helemaal niemand. Dus dat is wel wat mij dan inspireert. En wat meer ruimte geeft, ook in mijn hoofd, als ik bijvoorbeeld aan het maken ben. Wil je op de hoogte blijven van al het nieuws rondom Haarlemmermeers erfgoed? Volg ons dan op de socials. En op ons YouTube-kanaal vind je ons interview met kunstenares Vita Bresser. Tot snel! In korte tijd veranderde Haarlemmermeer van agrarisch gebied naar stedelijk gebied. Hoe is dat eigenlijk gegaan? En hoe ziet Haarlemmermeer er in de toekomst uit? Je ziet het in de volgende reportage. Haarlemmermeer was lang een overwegend agrarische gemeente met een open landschap. Na de Tweede Wereldoorlog is dat snel veranderd. Nu is Haarlemmermeer een dynamische en stedelijke gemeente. Hoe is deze omslag tot stand gekomen? Als je in je jeugd bent opgegroeid in de 50 jaren in Haarlemmermeer en je komt op latere leeftijd terug, dan krijg je een enorme shock. Je bent letterlijk en figuurlijk de weg kwijt, want alles is veranderd. Alles is versteend, de wegen liggen op een andere plek dan je gewend bent. En dat is een behoorlijk ingrijpend iets. Nou, je moet je voorstellen, Haarlemmermeer was dus open en agrarisch. Dat was de Haarlemmeerse identiteit. En de gemeente, maar ook de bewoners wilden dat het graag zo houden. En die stedelijke druk, die stadse fratsen, daar moesten ze helemaal niets van hebben. Dus toen die druk er kwam, was er veel protest. En die omslag die heeft zich geconcentreerd in de 70 jaren. Toen is die grote omslag gekomen. En het is daarna eigenlijk alleen maar sneller gegaan. De belangrijkste rol is natuurlijk geweest van Schiphol met zijn enorme groeikracht en van de omliggende steden, met name Haarlem en Amsterdam, die ruimte nodig hadden voor hun eigen bevolking. Die hebben veel druk gelegd op Haarlemmermeer en uiteindelijk was het niet te houden en is die verstedelijking groot geworden in de gemeente. Stedelijk gebied dus. Hoe zal de gemeente er over 10 jaar uitzien? Over 10 jaar ziet Haarlemmermeer er anders uit dan het nu ziet. Want we gaan met veel meer mensen hier wonen, veel meer mensen hier bewegen en werken. Dus ik zie het voor me dat we het vasthouden wat zo mooi is aan de polderlinten, het vrije landschap. Maar waar het stedelijk is, wordt het nog stedelijker, nog dichter bij elkaar. En we blijven heel zuinig op ons cultureel erfgoed, want dat is natuurlijk wat Haarlemmermeer maakt.
Ook over 10 jaar is Schiphol nog steeds hartstikke belangrijk voor Haarlemmermeer. Maar daarnaast zetten we ook vol in op nieuwe ontwikkelingen. Dus innovatie, life science, technologie. Misschien hebben we wel een universiteit tegen die tijd. Dus er is veel meer te beleven in Haarlemmermeer dan Schiphol alleen. In mijn beleving blijft Haarlemmermeer altijd een zelfstandige gemeente. Met die sterke pioniersmentaliteit. Dat is nu al zo en dat zal in de toekomst zeker zo blijven. Werk van verschillende fotografen, waaronder Theo Baert, toont deze ontwikkeling in het Historisch Museum. De fototentoonstelling over de omslag in Haarlemmermeer is samengesteld door Meerhistorie en tot en met 6 mei te zien in het Historisch Museum in Hoofddorp. En dan nu, de Klaverman. Die zet iedere aflevering een bijzondere erfgoedvrijwilliger in het zonnetje. En dat is dit keer Mary Hopman van de Stompe Toren in Spaarnwoude. Ja, dames en heren, welkom in Spaarnwoude. Ik ben hier ontvangen door Mary Hopman van de Stompe Toren met een overheerlijke appeltuin. Tenminste, zo ziet hij eruit. En Mary is hier vrijwilligster. Ja. Mary, welkom. Wat doe je precies hier? Ik ben begonnen als secretaris van het gilde. En daarna, door omstandigheden dat er mensen wegvielen, heb ik uiteindelijk de concerten, de tentoonstellingen, de huwelijken en de uitvaarten op mij genomen. En zorg ik ook dat de vrijwilligers aan het werk blijven en komen, Ja. hoop ik. 2 handen vol. Ja. Toch een soort manetje van alles, denk ik. Ja. Fantastisch. Om je daarvoor te danken, voor je inzet en je ziel en je zaligheid, heb ik een klein cadeautje meegenomen. Het klavertje 4 van het Haarlemmermeerse erfgoed als onderzettertje te gebruiken. Ja, leuk. Op de schoorsteenmantel in de vensterbank. Dankjewel, Klaverman. Alsjeblieft. Ja, ik wou het nog even met je hebben over die heerlijke appeltaart. Ja. Want ik heb mij laten vertellen dat je vaker bakt. Ja, als wij, vooral in vorig jaar in de winter, dat er dan niet zoveel mensen komen, dan maak ik het extra gezellig. Heel Haarlemmermeer bakt en zeker in Spaarnwoude. Terug naar de studio in Hoofddorp. We gaan naar Crash 4045. Zij organiseerde een Spitfire weekend met speciale aandacht voor een Australische piloot. Wat heeft dat met Haarlemmermeer te maken? De Supermarine Spitfire is het beroemdste Engelse jachtvliegtuig van de Tweede Wereldoorlog. Hij ging in 1938 in productie, werd steeds verder doorontwikkeld en vloog uiteindelijk sneller dan 700 km per uur. Voor toen enorm snel. Er zijn meer dan 20.000 Spitfires gebouwd en soms tuimelden Spitfires in luchtgevechten of door Duits afweergeschut naar beneden. Ook in Haarlemmermeer. Een van die Spitfires was het vliegtuig, de Spitfire van John Carmichael, die Duits konvooi aanviel op de Haagweg en daarbij geraakt werd. Zijn vliegtuig stortte neer aan de westzijde van de hoofdvaart bij Abbenes. En John Carmichael zelf die landde aan zijn parachute achter de boerderij Vondels Landleeuw bij Abbenes. John Carmichael was een Australische piloot. Hij werd door het verzet meegenomen om onder te duiken. En daarbij kreeg hij een nieuwe identiteit als de Nederlandse doofstomme Arie Bakker. Daarmee voorkwam hij dat hij zichzelf zou verlinken bij de Duitsers. De rest van de oorlog zat John Carmichael ondergedoken in Leimuiden. En vlak na de oorlog, na de bevrijding, vierde hij de bevrijding samen met zijn maat Bill Gadd. Zie John links op de foto vrolijk kijken op de brandweerauto. Na de bevrijding vloog Carmichael naar Engeland terug met de eerste oogst aardbeien. En die presenteerde hij aan King George en Winston Churchill. Die hebben ze smakelijk opgegeten, vertelt dit verhaal. Op 11 en 12 maart organiseerde Crash 4045 een speciaal Spitfire weekend, waar veel belangstelling voor was. Mocht je die gemist hebben, bij Crash 4045 is permanent een gereconstrueerde Spitfire te bewonderen. Dus vliegend vlug naar Aalsmeerderbrug. Vierde lente met 2 gemalen. Dat doe je met het combinatieticket, dat geldig is voor zowel Stoomgemaal Halfweg als Haarlemmermeer Museum de Krukius. Je krijgt een monumentale korting en je bezoekt beide toppers in 1 weekend. Deze speciale aanbieding is in ieder geval geldig op 13 en 14 mei en op diverse andere weekenden in 2023. Kijk hiervoor op de website van een van beide musea. Een combi-ticket kost €19 voor volwassenen en voor kinderen van 5 tot en met 12 jaar €9,50. Combi-tickets zijn alleen te koop aan de kassa's van Haarlemmermeer Museum de Krukius en Stoomgemaal Halfweg, dus niet online. Kom op zondag 7 mei naar Spaarnwoude.
Dan opent burgemeester Schuurmans van Haarlemmermeer het seizoen 2023 van cultureel centrum Stompetoren. Stompetoren is stijlvol, landelijk, vol mooie verhalen en klaar voor de toekomst. Ontdek het fraai gerestaureerde interieur. Beklim de toren uit de 13e eeuw. Zie een heel bijzonder uurwerk en geniet van het uitzicht over de weilanden. De seizoensopening wordt muzikaal omlijst door het energieke zigeunerorkestje Ochto Katje, trotse winnaars van de Gouden Viool. De feestelijke bijeenkomst op zondag 7 mei begint om 2:15 'middags. Je bent van harte welkom. En je vindt Stompetoren aan de Kerkweg 26 in Spaarnwoude. En tot zover deze aflevering. Fijn dat je er weer bij was. Over 2 maanden verschijnt ons volgende journaal en hopelijk kijk jij dan ook weer. Wil je nou niets missen rondom Haarlemmermeers erfgoed? Abonneer je dan op dit kanaal. Tot de volgende keer.